Leuk dat je keek naar een nieuwe Badrolf op visite. Ja, dat is alweer een tijd geleden. Ja, dit is meteen een hele speciale uitzending, want deze keer heb ik visite van... Clean for You Limburg. Wat is ze? Vertel. Ik doe bankstellen reinigen, tapijten reinigen, matrassen, auto-interieur, dus alles wat gestoffeerd is, dat maak ik zuiver. Als ik op social media keek, ik zie niet overal voorbij komen. Ligt zichzelf nog wel eens op de bank? Weinig, maar ik heb nog wel eens voor. En met iemand of alleen? Of met dat apparaat? Hè? Met het apparaatje onder de arm, dat laat ik niet meer los. Nee. Ja, dat is een flinke satisfier, moet ik zeggen. Ja, Dus, ja, ik denk niet dat ze dat overleeft. Die zoek heel goed. Ja, dat bedoel ik. Aan de gang zou ik zeggen. Maar best zich toen ze ook zo geordend en maakt ze er ook veel zuiver of valt het wel allemaal mee? Toen ziet ook alles spring en span uit. Geen lichaamsappen zoals mij op de bank of valt ze dat liever voor zichzelf? Ja, ik moet zeggen, wie dicht zal het zeer zeker niet zien. Ja, nee, dit is wel echt een feestelijke bank, zal ik het zo zeggen. En ja, weet ze, ik kan daar gewoon niks aan doen. Op een gegeven moment wordt ze bekend en dan krijgt ze dat allemaal. Die zal ze toch wel weten hoe je ervoor hebt. Ik bedoel, die is bekender als mij. Ja, dat wil ik niet zeggen, bekender als die. Ja, wel zuiver dan in ieder geval. Wel zuiverder, ja, zeker. Ja, hallo. Ja, nee, dat is nu even bezig. Door nog even. Nee, ja, komt er alweer niet op z'n tijd? Eind mei. Eind mei 2026. 28. Yo. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi. Hoi. Ja, nee, die klinkt ze als. Nee. Ja, nee, dat is een goeie. Ja, vind ik, ja. Hoi, man. Ik vind het erg goed gewoon tot nu toe. Zeker. Ja, ik vind eigenlijk dat zich nu gesmicht thee, pak zich thee. En dan mag Stig even een stukje gaan doen. Dus ik zou zeggen, begin maar in te spuiten de bank. De bank. De bank. Nog eens uit, dat er heet toch talenten. Nu zijn de rollen eens omgedraaid, hè. Nou, ik denk dat ik een weekje vrij ga pakken, ja. Zeker, zeker. Ja, ik ben blij dat ik ook eens een keer echt werk heb. Zien dat ze het erg leuk vinden om te doen, dus... Ja, zeker. Ja. Ik moet wel eerlijk zeggen, het vies maken vind ik leuker. Want ik kan van iedere vlek benoemen van wie het is. Maar dit heet ook wel gaat. Ja, nu kan ik het leukste, nu maak ze gewoon zuigen. Het is satisfying dit, hè? Dit is heel erg satisfying. Ik weet niet wat het betekent, ik ben heel slecht in Duits, maar het is wel echt satisfying, ja. Ja, dat is Engels. Wat wordt het punt op z'n dag van, ik ga dit doen? Het gaat weer op. Heel simpel. Het gaat weer op. We moeten wel een beetje interviewen, dus dan moet je even lange antwoorden geven, anders moet ik weer... Al mijn geld weer op. Ja, we gaan eens even kijken wat allemaal in de bank zat. Ik ben benieuwd. Ja. Nee, dus eigenlijk begon in de coronatijd. Toen wordt mijn contract niet verlengd bij mijn vorige baas. Ik reed eerst taxi. Toen had ik dus geen werk. Toen kwam ik dit tegen op TikTok. Zag ik video's uit Amerika. En toen zag ik eigenlijk dat in Limburg iemand dat deed. Ja, en toen ben ik dat begonnen en sloeg meteen aan. Nee, ja, ik vind het lullig. Ik heb de kans om te komen om die bankzuur te maken. En gewoon eigenlijk met de... Nou, kom maar dan. Even snel een foto en geef ook met een andere klanten nog. Ja, en dan misschien nog zo weer, misschien nog goed dat ik dan zo... Hey, wat wil je dan doen, man? Oh. Ik heb ik echt te weten. Nee, ja, maar... Nee, maar... Ik... Ja, flauwekul natuurlijk. Hè. Ik vond het echt leuk dat zij was, want normaal is de bedoeling dat ik eigenlijk bij de lui op visite ga, met die keums op visite. Ja. Ik vond het leuk, ik vond het zeker leuk. Ik vond het ook leuk en ik wilde ook bedanken dat ik dit voor je mag doen en voor je leuk. Ja, top. Wel ze nog gaat metgeven van de lui, bekende de lui die ik vinden. Ja, de is al overal te vinden, maar wel ze misschien nog gaat metgeven. Clean for You _Limburg op Instagram. Kunt je me alle vragen stellen en dan kun je graag afspraken maken. Yes. En zit zich nu te kijken en heb ze gezegd van ik zou het eigenlijk ook wel leuk vinden als Badrolf bij mij op visite komt. Want ik heb een bedrijf of een evenement. Laat het me dan weten, check me een briefje of een mail badrolf.info@gmail.com. Dan komt het helemaal goed. Allee. Tot weer als het is. Dikke poen. Hoi.